and I made it obvious. Haven't I made it clear? Want me to spell it obvious? F-R-I-N-D-S. Haven't I made it obvious? Haven't I made it clear? Goedemorgen, het is... Vijf minuten voor zes, ik ben wakker, ik ben aangekleed. Ik ben de make-up aan het doen, deels. Het andere deel ligt nog hier. Ik ga mijn wenkbrauw doen. Klein beetje oogschaduw op, mascara en dan ben ik helemaal ready. Ik ben ondertussen een morning routine aan het kijken van een YouTuber. Of ik altijd zo chill om het 's morgens te doen. En relax. Ik ga eens mijn bed opmaken. Ga ik hem even een bijtje halen beneden. Die nu ik weer naar boven. Ga ik hier ontbijten. En daarna ga ik naar mijn stage. Goed. Ik ben helemaal klaar. Ik heb lekker overal een luchtje op gespoten. Ik heb mijn griesmeel ontbijtje met een klein beetje chocolade door. Dat vind ik wel lekker voor de smaak. Kop koffie staat hier. En we leven inmiddels 17 minuten over 6. Wat betekent dat ik er ongeveer 20 minuten over gedaan heb om eigenlijk helemaal klaar te maken. Nu ontbijten. Lekker op mijn gemakje, want 6:15 hoef ik pas weg. Dus dat is wel fijn. Dus ik ga nu lekker eten, video's kijken. En zo ziet eigenlijk elke ochtend allemaal ochtendroutine eruit. Het is klaarmaken, 6:15 gaat de wekker. Dan ga ik eventjes douchen of wassen. Dan ga ik me 5:05 aankleden. Doe ik mijn ding, make-upje op. Kijk, zoals je ziet, ik heb gewoon bijna geen make-up op. Dus dat is ook wel lekker. En ja, dan is het rond een uur of 6:15 ontbijt. 6:45 de deur. Dus ik heb nog ruim een half uur om dit lekker weg te smikkelen. Jongens, ik ben zo kapot van vandaag. Ik heb me even rot gerend. Ik ben nu bezig om vragen te verzinnen voor een vriendinnetag. Ik wil namelijk proberen om morgen in deze vlog een vriendinnetag te verwerken met Chantal. Als ze er zin in heeft. Daarvoor ga ik morgen waarschijnlijk of iets eerder of iets langer op school blijven. Ik moet even kijken. We hebben ook een tussenuur. Dus... Oh nee, wacht. Zij heeft geen tussenuur. Oh, dat wordt nog leuk. Maar, kijk, ik dat ga regelen. In ieder geval wil ik proberen nog een aparte vriendinnetag op te nemen. Of ik verwerk hem in de vlog. Of jullie zien hem de dag erna. Wat betekent voor jullie morgen. Voor mij komende maandag. Maar ja, ik moet daar dus een paar leuke vragen voor hebben. Dus die ben ik nu lekker aan het verzinnen. En ondertussen ben ik een YouTube video aan het kijken. En ben ik lekker mijn gemakje aan het houden. Ik ga zo meteen mijn haar verven. Ik wil die donkere kleur eruit hebben. Dus ik ga zo meteen nog een keer proberen om mijn haar rood te verven. Dan heb ik het in totaal 4 keer geprobeerd. En als het er dan nog niet uit is, dan geef ik het op. Maar ik ben benieuwd. Ik ga het proberen. Hallo. Ik ben uit focus. Oh, daar ben ik. Het is avond. Ik heb geen avond gegeten. Ik heb geen honger. Het is 8:15. Ik twijfel even. Het is 8:15. En ik zag net nog een pakje haarverf in mijn kast staan. En ik dacht, let's do it. Kijken of we het donkere er nu wel meer uit gaan krijgen. Want hier is het echt licht. Je ziet het nu nog steeds moeilijk. Maar misschien dat ik het er nu wel uit ga krijgen. Dus, ik heb de verf. En ik ga het gewoon nog een keer verven. Ik heb mijn oude t-shirtje aangedaan. Omdat anders zit ik helemaal onder. En daar heb ik ook geen zin in. En om dan in mijn BH voor het raam zo te gaan zitten. Vind ik ook geen goed plan. Dus let's go.
We zijn inmiddels ruim een half uur later. Ik kan wel al zien dat het behoorlijk wat roder is. Dus ik hoop dat het donkere, het echte donkere, hier is allemaal verf, oh mijn god. Dat het echt donkere er zo meteen goed uit is. Ik hoop het. Ik ga het niet uitwassen. En hopelijk is het zo meteen goed rood. Ik ben heel benieuwd. Goed, mijn haar is gewassen. Nu zie je het nog echt niet, want het is nog echt mega, mega nat. Maar ik heb zo'n gevoel dat als dit morgen droog is, dat het er wel beter uitziet. Ik hoop het. Jullie zien het morgen. Goedemorgen. Het is... Het is vandaag... Maar noem ik zelf naar donderdag. Ik moet naar school. Het is donderdag vandaag. En ik heb deze tas ingepakt. Dit is een zilveren doorzichtige tas. Met een pack erin waar ik dus alles in heb zitten. Ik heb deze ooit eens gekocht bij de Primark. Als je het echt mega vol moet ik heel eerlijk zeggen. Ik heb deze ooit eens gekocht bij de Primark. En ik dacht, weet je, ik ga die gewoon weer eens meenemen. Hij zit super vol. Maar goed, dat mag de pret niet drukken. Gisteren natuurlijk mijn haar geverfd. Nu is ooit in het... Nog niet volle zon. Kan ik het nog niet helemaal zien. Maar je ziet wel dat mijn haar behoorlijk rode tint heeft. Dus daar ben ik weer heel erg blij mee. Het blijft nog steeds donker. Die hele donkere haarverf die erin zit. Die blijft nog steeds echt mega aanwezig. Maar goed, maakt mij het uit. Ik ben aangekleed trouwens. Ik heb dit blouseje aan. Dit komt als het goed is van de Anita mode. Ik weet het bijna zeker. Zwarte broek van de Primark en schoenen ook van de Primark. En make-up is eigenlijk bijna compleet essence op het palet van de oogschaduw na. Dat is een naked palet. Ik heb 3 kleurtjes gebruikt, die heb ik gemixt. Dus ik hoop dat het mooi is. Verder mijn wenkbrauw en alles gewoon als altijd gedaan. Ik ga even drinken in mijn fles doen voor school. En ik ga even ontbijten met het laatste beetje gizmo wat we nog in huis hebben. We hebben niet zo heel veel gizmo-pap meer in huis, dus dat is jammer. Betekent dat ik morgen geen ontbijt meer heb. Nou, ik wil wel nog even ontbijten. Dus ik ga even dat griesmoep op eten. Ga ik even klaarmaken. En dan ga ik over ongeveer een kwartiertje al naar school. Dus ik moet een beetje opschieten. Maar ik heb geen haast. Want we gaan veel eerder. Want we gaan een video opnemen. Goed. Het ontbijtje is op. De koffie staat nog voor mijn neus. En het is 40. En over 5 minuten moet ik weg. Dat wordt leuk. Normaal ben ik het eerste bij de metro. Maar tegenwoordig wint Chantal wat van. Maar dat is toch wel heel... Hey, kijk nou eens. Foto's van Ryan. Oh, die zijn heel vet. Die zijn heel gaaf. Oh, iedereen heeft stories geplaatst. Wat is er voor leuks in de stories? Brooklyn gaat slapen. Ja, dat is al 15 uur geleden. Oké. Even kijken. Julia heeft iets geplaatst. Oh, die was gisteren natuurlijk op stage. Leuk. Andy heeft iets geplaatst. We've had quite a chill day today, which has been nice. We've not had one of those for a while. Myself, Ryan, Robbie went to see Detective Pikachu, which wasn't that great. But we have something amazing coming for you guys. Either in the next week or in the next 2 or 3. And it depends on if we can get something for the video that will just make it incredible. It's good. It's always nice to have a little break. Hope you guys are still enjoying the sun. I haven't seen any of it due to the... Be happy. Okay. What is up, dudes and dudettes? I'm going to be going live on our TikTok at about half eight. So be there, be square. I might be a little bit late because I usually am. But I'll see your beautiful faces there, I guess. Bye, Jack. Weird. What's up? Ryan! Ryan! One second, playing a bit of foosball. Rob? There she is. Well done, team. There she is. Ryan, you need any continue. My girlfriend. Hey guys, what's up? Went to watch that new Pokémon film. Oh ja, dat Andy ook al gezien, die viel tegen. Oké, Mikey, want die is natuurlijk uit de band. Oké, dan. Volgens mij komt er een video of zo. Oké, grappig.
Ik ga mijn koffie opdrinken, want het is nu 42 en ik moet opschieten. Het is zo'n chille ochtend vandaag. Het is altijd zo relaxed als ik school heb. En geen stage, het is zo chill. Maar ja, ik ga dingen doen die ik niet moet doen. Dus ja, dan... Er is een eigen schuld als ik te laat kom, maar ik moet gewoon opschieten nu. Let's go, koffie opdrinken en dan de deur uit. Goed, mijn allereerste indruk nu ik zo buiten loop. Het is heerlijk lekker weer. Het is heerlijk. Ik heb een dun blouseje aan. Ik heb ineens een topje onderaan of iets. En ik heb dit jasje aan. En het is echt heerlijk. Hoe is mijn haar nu trouwens, jongens? Ik kan niet zien, want de zon schijnt in mijn schermpje. Maar volgens mij is het wel roder nu. Ik heb geen idee. Schokje. Op naar school. En leren. En luisteren. Maar weet je wat het is, jongens? Elke donderdag moeten we onze eigen shit oplossen. Er wordt geen les gegeven. We worden geen dingen meer geleerd. Het is gewoon echt, zoek het uit. Eerste twee uur les, dan heb ik tussenuur, dan heb ik nog 2,5 uur les. Ik heb van 11:15 tot 13:45 niks. Gezellig. Goed, we zijn op school. Mijn tas had halverwege de weg heb begeven, dus ik moest een nieuwe kopen. Hoe? Trap zat hier nog niet. Maar ja, we gaan de les zo in, twee uur niks doen en daarna nog veel langer niks doen. Oh ja. Past wel. Ja, past wel. Goed, het is nu inmiddels geen keer laten leven. 13:15. Ik heb niks meer vandaag. Ik moet alleen wachten tot ik van mijn mentor mijn examen krijg. Het zit trouwens wel echt leuk. Je kan nu wel echt het begin rode zien erdoor. Ik vind het echt super tof. Ik sta trouwens in het toilet van mijn school. Omdat overal mega druk is. En je mag natuurlijk eigenlijk niet vloggen. Dus ja, ik ga de gang wel op mijn dingen doen. Lekker aan het fotoshooten geweest in het parkje. Dat doe je als je uit school bent en je niks te doen hebt met je leven. Mm-hmm. Dan ga je zulke dingen doen. Er zitten vast wat leuke foto's tussen. Ik zal er wel een paar in beeld laten komen, dat is wel leuk. En er zullen ook een paar mislukte tussen zitten. Die ga ik niet in beeld laten komen, dat is waarschijnlijk veel te beschamend. Maar we gaan nu weer terug richting de bus en dan gaan we lekker naar huis en dan ga ik editen, want ik moet de video die jullie morgen zien, oh wacht, dat weten jullie al, morgen komt er een best friend tag online, die zien jullie dus morgen, die moet ik nog editen, is vandaag opgenomen onder schooltijd, dat we toch niks te doen hebben. Dus ja, als je dat wil zien, check dan ook zeker morgen even mijn kanaal om 12 uur. Als er extra video's komen, die zullen die op maandag komen om 12 uur. Zal niet altijd gebeuren, maar als ze komen, dan ga ik jullie het wel laten weten in de weekvlog. En ja, nu gaan we terug, onderweg naar de bus. En van huis. Hallo, als jullie iets op de achtergrond horen. Mikey Caban, a.k.a. my favorite member of the band, who's left. So sad. I miss Mikey Caban. Mikey is live op Instagram. En is super leuk om te zien. Het is leuk om hem nu zo lekker... Als... Ja, weet niet. Zonder de jongens te zien. Ik weet niet. Je kan gewoon zo goed zien dat hij zo blij is. Zo vrolijk. Maar dat wilde ik niet zeggen. Ik wilde zeggen dat het voor mij nu avond is. Ik ben omgekleed. Het ging afgelopen uurtje niet helemaal lekker.
Ik kreeg heel veel buikpijn. Ik heb de hele dag heel veel last van buikpijn gehad. Maar zo erg dat ik het benauwd begon te krijgen. Ik begon ontzettend druk op mijn borst te krijgen. Mijn maagstreek, echt dit hier. Excuse me voor de look. Ik zie er niet uit. I'm sorry. Begon heel veel pijn te doen. Ik trok het echt niet. Ik kon bijna niet meer eens meer stilzitten. Ik kon bijna niet meer lopen. En toen dacht ik, oké, it is time. Ik had nog klisma's in de kast staan. En ik heb mijn klisma gezet. Ging vrij oké. Deed totaal geen zeer. Verbaasde me eigenlijk wel. Ik had er ook helemaal geen last van. Ik voelde het bijna niet. Wat hartstikke fijn is, want het is niet lekker. En vrijwel 5 à 10 minuten daarna moest ik gelijk heel nodig naar de wc. Wat logisch is met de klisma. Maar er kwam vrij weinig. Wat dus betekent dat het dus veel en veel verder verstopt zit alweer. Ik heb daarna gelijk een laxerend tabletje ingenomen. In de hoop dat het vannacht een beetje gaat werken. En zijn ding gaat doen. En ik morgen hopelijk gewoon weer normaal alles kan legen. Om het maar even zo te zeggen. Maar het ging niet echt lekker. De dag was echt super tof. Ik heb de video geëdit met Chantal en mij. Die komt voor jullie morgen online. Het was super super tof om die video te doen. Ik heb hem geëdit met een kleine tint of roadtrip. A.k.a. onze favoriete band. Het leek me wel leuk om dat te doen. Mijn telefoon is alweer leeg. Dus die ga ik zo opladen. Ja. That is it. Wacht, ik ga Mikey even stoppen hoor. Want Mikey die klets van end weg. En dat hoeft niet. Blair, de manager van Roadtrip, is onderweg naar Malaga. Dat is ook leuk. Maar wat ik dus wilde zeggen is dat ik dus een nieuwe YouTube foto heb. Profielfoto en een nieuwe Insta profielfoto. Ik heb een nieuwe intro. Dat hebben jullie natuurlijk ook al gezien. En ik heb vrijwel een rustige avond gehad. Ik voelde me natuurlijk niet lekker, dus vandaar. De video samen met mijn ouders gekeken. Was ook hartstikke leuk. En ik ga nu slapen. Het is 9:05. Het is vrij vroeg nog. Maar ja, ik moet morgen gewoon weer om 6:00 mijn bed uit. Wat ik eigenlijk helemaal niet erg vind. Maar dat betekent wel dat ik niet te laat wil gaan slapen. Dus het is nu, laten we zeggen 9. Dan heb je 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dan begint het dan 9:00. Maar ik slaap nog niet. Dus dat duurt ook even. Maar ik wil goed mijn rust pakken. Zeker na zo'n pijnlijke avond als vandaag. Ik ga lekker slapen en ik zie jullie morgenochtend. Bye! Goedemorgen, het is voor mij vandaag vrijdag. Ik ben af en toe gewoon de dagen kwijt, dat is niet goed hoor. Het is dus vrijdag en het is inmiddels 6:12. Ik ben helemaal klaar. Ik ben aangekleed. Ik heb mijn make-up zitten op. Ik heb heel weinig make-up op. Ik heb niet zo zin om vandaag van alles te doen. Ik heb wat concealer onder mijn ogen, mijn wenkbrauwen. Plekjes weggewerkt. Highlighter, blush. En op mijn lippen en eyeliner. Ik heb niet eens mascara op vandaag. Want dat gaat alleen maar irriteren op mijn ogen. Dit heb ik aan vandaag. Ik ben eigenlijk best wel saai. Ik heb een zwarte broek aan, ik heb groene schoenen aan en ik heb dit zwarte shirtje aan met deze uiltjes. Het is echt een heel oud shirt, maar het blijft wel grappig. En dan heb ik dit mintgroene vest aan. Ja, ik moet wel ergens mee kunnen combineren, dus ik dacht helemaal zwart en dan dat vest. Dat is wel leuk. Tas is ingepakt, die staat op mijn bed. Die is helemaal ready om meegenomen te worden. Ik ga naar beneden. Ik ga ontbijtje halen, als er nog gismelpap is, ik denk het niet. En anders gaan we gewoon aan de koffie. En dan eet ik rond een 9:50 lekker mijn ontbijtje op. Mijn boterhammetjes die ik bij me heb. Ik krijg nu geen boterham weg, dus even kijken. Ik ga in ieder geval lekker een grote kop koffie halen om daar nog mee wakker te worden. En nog een aantal YouTube video's, want ja, dat is echt een soort ritueel geworden dat ik ook niet meer vanaf 's morgens altijd YouTube video's kijken. Goed, ik zit nu echt heerlijk aan de koffie. Ik ben een YouTube video aan het kijken. Koffie, super chill. En ik heb net mijn achtergrond veranderd, want ik kwam deze foto van Brooklyn Wyatt tegen. So cute! Dus die heb ik
als achtergrondmuziek. Maar waarschijnlijk verander ik hem over 5 minuten weer. Dat doe ik zo vaak. Hoesjes en achtergronden. Het is niet normaal. Het is ook niet eens te tellen hoe vaak ik dat verander. Ongelooflijk. De koffie is nog best heet. Ik wil hem graag opdrinken, maar het is heet. Als het goed is, staan we vandaag met 1 iemand met een halve dienst, 2 hele en een stagiair. Wat super chill is, want dat betekent dus dat we met z'n 5 zijn in de ochtend tot 11 uur. Dat is echt perfect. Dan kunnen we allemaal rustig aandoen. Natuurlijk werken we gewoon door, we werken gewoon op ons eigen tempo. Waarschijnlijk zijn we dan echt binnen 1 uurtje klaar, 1,5 uur, hoop ik. Maar het is zo'n voordeel als er nu een extra stagiair bij is. Eerst was ik de extra stagiair. Nu is zij de extra stagiair. Ben ik alleen. Tenminste de eerste. Maar op vrijdag is het zo chill. Want dan heb je een halve dienst van 7 tot 11. Dan is er, zijn er 2 hele diensten. Van 7 tot 3. En dan zijn de stagiaires er ook van 7 tot 3. Dat is super chill. Dat is echt super super chill. Ik ben benieuwd. En waarschijnlijk kan het me vandaag dan nog heel veel tijd geven om mijn examen een beetje voor te bereiden en door te lezen en uit te werken en al die dingen meer. Ik ben heel benieuwd. We gaan het meemaken. Let's go. Theo zit erin. In, op, aan. Iets in die richting. Au, een beetje dicht op mijn huid gespoten. Dat is zeer. Oh, het brandt echt. Ah. Oh, dat is echt naar. Roggenduinen zijn omhoog. Want ik wil 's morgens tegenwoordig op mijn raam open. Het is hier op de een of andere manier mega warm in mijn kamer. Ik heb geen idee hoe of waarom. Dus daarom wil ik graag mijn raam even open. Dus die staat op de kant te staan. Ik ben eigenlijk helemaal klaar. Ik ga dit lekker afsluiten. Alles trouwens, want mijn laptop moet in mijn tas. Zo, die koppel ik los. Deze gaat in mijn tas. Ik heb mijn exameneenheid blad mee vandaag. Dat ik die vandaag even goed wil doorlezen. Want ik moet alles doorgelezen hebben voor ik mijn examen doe. Dat blad is 35 bladzijden. Dus mega lang, dubbelzijdig. Dus ja, gaan we dat maar doen. Dus dat betekent dat het 70 bladzijden zijn. Too much to read. Dus ik heb wat te doen dit weekend. De laptop gaat in de tas, spulletjes gaan mee, koffiemok naar mee, de telefoon in mijn zak en let's go. We gaan naar stage. En ik heb heel veel zin in vandaag. Goed, ik ben druk op stage bezig. Ik ga zo even lunchen. En dan ook aan mijn eigen dingetjes. Als doorlezen voor stage en doen. Drukke middag. Hallo, ik ben thuis en ik zie er waarschijnlijk compleet anders uit, want ik ben naar de kapper geweest. Na mijn stage ben ik gelijk doorgegaan. Het is super kort en nu zie je dat ik mijn haar niet goed verf. Aan de achterkant zie je dat ook heel erg, denk ik. Ik weet het niet. Het is even een gokje. Maar aan de zijkant zie ik het hier heel erg. Ik heb hier mijn eigen haarkleur. En dit is het geverfde. Kijk, je ziet dit verschil nu heel groot. Ik moet echt beter gaan verven. Ik moet gewoon een keer goed gaan verven nu. Ik ben mijn tas aan het uitpakken. Want ik heb weekend. En dan heb ik dit allemaal niet nodig. Ik ga jullie even hier neerzetten. Ik heb dit dus allemaal nu niet meer nodig. Dus dat ga ik allemaal uithalen. En zometeen alles er weer in. Wat ik wel nodig heb. Oké. Dit moet erin. Ik heb eigenlijk niks nodig wat er allemaal in mijn tas zat. Dat is makkelijk. Deootje in mijn tas. De rest heb ik niet nodig. Dat betekent tasje dicht en deze wegzetten en de rest weer in de la.
Oh ja, mijn agenda. Nee, die heb ik ook niet nodig. Die ga ik waarschijnlijk toch niet gebruiken. Dit allemaal bij elkaar. Ik heb bij de Action. Deze tas van de Kruidvat. Ik heb bij de Action net allemaal nieuwe schriften en dingen gehaald. Mapjes. Document ordner met bloemetjes. Die vond ik wel heel cute. Een schrift. Want ik heb mijn schrift gesloopt. Die moet ik trouwens ook bij. En deze tabbladen. En ze hadden het niet in 10, dus ik heb 2x5 meegenomen. En ik had deze superleuke map meegenomen. En ik vond deze voorkant zo gaaf. You can do this, just go. Let them. Get them. Zo leuk! Ik vond hem echt heel, heel, heel schattig. Maar dit ga ik dus allemaal even bij elkaar doen. Dat ga ik denk ik lekker zondag even uitzoeken of zo. Daar heb ik heel eerlijk gezegd nu even geen zin meer in. Goed, let trouwens niet op die lok, want er zit dus nu helemaal niks in. Dus die zakt ook naar beneden. Maar het is 7:30 en we hebben nog allemaal geen avond gegeten. Maar we bouwen graag een appelke eitje. Dus daar ga ik voor zorgen. Ik ga lekker een eitje bakken. En voor mezelf denk ik een soepje opwarmen. Ik heb trek in soep, dus ik ga lekker soep eten. Dat is ook lekker. Goed, het is inmiddels 8:30. Ik ben best heel erg moe om heel eerlijk te zijn. Ik ga me omkleden. Ik ga mijn make-up eraf halen, want dat zit ook overal en nergens. En daarna ga ik deze weekvlog editen. Dus ik bedank jullie voor het kijken. Let niet de boeken uit, want het is echt vreselijk. Ik bedank jullie voor het kijken van deze video. Een blauw duimpje omhoog. En ik zie jullie volgende week bij een nieuwe weekvlog. Doeg!